Wat? Ik weet het niet. Ik kan maar zijn. We zijn weer onderweg naar Wassenaar, maar het zat file, jongen. Een life hack. Doe dit niet na. Maar dit werkt wel. We draaien wel door in één keer, hè? Nu vragen alle kijkers zich af: gaan ze die vluchtstrook pakken? Ja. Let's go. Gaat hij je doen? Nee. Kom maar, we moeten nog 18 minuten in de file staan. Hij draait wel. Dat is een fan. Ja, lekker man. Nou, dit is dus de eerste keer dat we dit gaan doen, hè? Ja, doe jij het maar even. Ja. Shit. Wat vinden jullie van Jordans kapsel? Hij is naar de kapper geweest. We hadden om 3 uur afgesproken, maar het is nu 6:30 of zo. Ja, man. Sorry man. Het ding moest pakken. Kwart over 3 gingen we rijden. Het was eerst 3:15, zei je. 3:15. Nee, dit moet zo gaan. Je moet hem over je hoofd trekken. Nee, het kapsel zit hier. Kijk eens. Dit is een heel beroemd pak, hè? Ja, dat weet ik wel. En zijn knol hem al aangehad. Ja, Jordan heb hem nu aangehad. Wie is Jordan eigenlijk? Jay Magna, man. Meester rap. Jay Magna wordt hij eigenlijk genoemd. Ik entertain. Ik vind granaten, mijnen, semi-minnen. Echt? Hij zit ook vaak op Tinder. Bommen. Dat wordt allemaal duidelijk. Ja? Dat wordt allemaal duidelijk. Vind je ook nucleaire bommen? Nucleaire bommen. Nee joh! Jordan is voor het eerst mijn magneet prikken. Je kan niet over magneetvissen zingen. Je bent denk te lang, Jordan. Je moet hem een beetje in je pik trekken. Kijk! Zo, dit was standje choken. Nou, nah, die is helemaal uitgelubberd, man. Oh, Frins! Ik pas even het muiltje! Oh, Frins, ja! Dat doe je goed! Jezus Christus, man! Ik heb een vrouwelijke hiel! Zal ik ze los doen of niet? Zit er nog even borgen? Wacht. Even. Ik krijg ze niet in. Deze is meneer Enzo, je bent vergeten. Ja? Ja? Ja. We zijn dus hier vorige video ook geweest. Toen hebben een paar maten van Jim, die hebben hier ook heen laten komen. Van ja, het ligt waarschijnlijk nog veel meer. Ze zeiden, kijk maar naast de fontein. Daar hebben we nog wat achtergelaten voor jullie. Nou, goud. We gaan even kijken wat ze er achtergelaten hebben. Dat is voor mij een verrassing. Dus... Ik heb een 0.0. 0.0 mag op beeld, toch? Ja. Kijk, dit is 0.0. Ja, dat is echt lekker. Hashtag no sponsor. Mm-hmm. Achting van Jay Magna die het water betreedt. Kom op. Ik ken gewoon. Dit is zo raar gewoon. Het normaal als je zeg maar ja, aan het vissen bent of zo, dan denk je, nou dat ga ik niet doen. Maar dit. Nou, weer één keer met je neus in de leer. Ja, dit ruikt naar vroeger. Ja, ik had vroeger al dat wordt ook helemaal samen gedrukt, hè. Ja, koud, ja. Een beetje koud, helemaal samen. Net eigenlijk een beetje ready. Dit is dus niet. Wat hadden die gasten voor ons achtergelaten, Jim? Dat had ik al in de video gezegd. Huh? Dat heb ik al gezegd. Alleen de helm. Oh, alleen een helm. Kijk wat hij er nu uittrekt, gekke werk, jongen. Een dikke bajonet. Zo, wat... Wat voor eentje is dit dan, joh? Ik denk een Nederlands. Dat is hij aangekoekt, hè? Ja, helemaal verzwart. Ja, een Nederlandse, ja. Ja? Wat een held. Kijk dan. Prachtig. We hebben een Malse zwaard. En ik wou net nog de camera gepakt, want ik ga even een beetje een rondje filmen. Je hebt al gewoon een vondst. Jongens, ze trekken al gelijk een bajonet. Die hadden die gasten niet achtergelaten. Weet je wat ze achter hadden gelaten? Ja. Alleen een helm voor ons. Waar lag die? Maar die hebben ze al gevonden net. Oh. En die hebben ze om de hoekje gelegd. Meesters zijn... Oh nee, ik zweer je, ik liet hem vallen. Ah. Oh. Zijn eerste vondst en meteen kwijt. Ja, en ik heb nog een lijpe middeleeuwse spijker gevonden. Ja, dat is wel een oudje, die is gesmeden, weet ik dan toevallig. Die is met de hand. Oh. Nee, Brian, nee. Laat ik ook vallen. Ik laat mijn muntje vallen en hij laat mijn middeleeuwse spijker vallen. Maar wedden, daarvoor in de ruil krijgen we iets lijfs. Ja, tuurlijk. Ja, je hebt hem weer. Kijk, ik heb hem weer. Nice. Het is een dubbeltje gewoon. Het is een dubbeltje. De natuur doet zijn eigen ding. Ja, zielig, wel zielig. Maar ze zitten op een MP40. Ja. Hey, echt een beetje boe. Ja, er is gewoon een gedeelte gevonden vorige keer. Helemaal wild. Ik zou helemaal... Dit,
24 uur gaan doen. Dit is zo'n bouwhelm op en dan zit ik in mijn eentje, weet je wel. Ja, ik zou het leeg willen pompen eigenlijk om te kijken wat op de bodem ligt, joh. Dat je gewoon kan pakken. Brian heeft mijn prikstok gestolen. Hij mag het niet horen. Ik hoor het ook niet. Nee. Dat hoor ik wel, dat je zegt hij mag het niet doen. Oh, waarom hoor je dat wel dan? Het andere wil ik niet horen, denk ik. Met wie zijn we aan het magneetvissen eigenlijk? Met Jordan, van jij Magna natuurlijk. Met John, van John Magna. Magna met John. En Thomas, van Thomas Magna. Hij heeft ook zijn mobieltje mee, per schijt aan. Ja. Weet je, we hebben net al gevisserd. Een echte watergulden uit 1973. Wat zal dit zijn, Jordan? Dit weet ik echt niet, man. Kijk. Weten jullie thuis wat dit is? Laat het even weten. Ik zal het lezen. Ik weet het. Kippen. Ik weet wat dit is, Jordan. Dit is een bouwgie. Wow! Een staaf, ijzer. Maar dit is een bushie. Zoek naar van knoop, Thomas. Nee, jongen, we moeten een wapen vinden. Ja, nou, we hebben al een bajonet. Had ik voor knoopje aan dan? Ja, die ligt daar, hè. Toch interessant. En hier zou ik toch het meest verwachten, want de hoofdtrap die komt precies hier al uit. Dan zou ik hier toch al eerder verwachten. Gelijk vast naar de stem. Ja? Ja. Omdat ik dat zei, hè? Ja. Denk het ook, ja. Neem je op. Zou weer een pen zijn of zo? Ja, maar loop. Wow. Ziet er toch wel heel erg pennig uit. Nee, zwaard ziet eruit, hoor. Oeh. Ja? Nou, ja. Toch? Ja. Of niet? Nee. Ja, het ziet er wel een beetje zwaard pen uit. Nee toch? Nou, jammer. Oh, wel een raar ding. Ja. Want Bartje, Commander Bartje, samen met Arjan en Kees, die hadden een helm gevonden en een MP40 onderdeel en grote superkogels. Dus die ga ik... De helm was niet zo super best en die hebben ze laten liggen voor ons. Dus ik ga even kijken waar die helm is. Want die hadden we al gevonden weer. We hadden hier natuurlijk al die magazijnen al. En wat zie ik daar op de kant liggen? Zien jullie het al? Vinden jullie het spannend? Het is een Duitse helm. Deze hadden ze gisteren gevonden. Oei. Kijk, sowieso hadden ze deze. Deze hebben we nog niet eerder gehad. Het is een 2 centimeter vlakpunt, maar met een panzerpuntje. Maar ook niet meenemen, want er kan ook explosieve lading in zitten. Zien jullie? Kijk dan, staat hier nog een WA'tje op. En hij is uit 39. Kijk maar, hier staat 1939. Kijk, dit zijn dan weer trekontstekers voor de Rigomine. Dus daar kon je een touwtje doorheen doen. Zie je? Kijk, er staat een soort touwtje aan. ZZ nog iets 35 heet ze. Maar daar kan ik wel even een plaatje van zoeken. Huh? Het is niet de beste, maar het is wel een Duitse helm. En zo zien ze dat er een decal op. Lijkt het. Misschien wel SS of zo. Kijk dan hoe dik. Ja, kijk, het is niet de beste, maar toch een Duitse. Brian was net... Nee! Nee! Moet wel. Het moet wel. Kijk maar, volgens mij gaat hier de loper in. Ja, het is Engelse. Engelse? Ja. Fucking de spijkerbajonet. Spijkerbajonet. Maar die kunnen we nog mooi openmaken. Nou, daar ook. Bij die, nee. Die... Maar die is ook ver ook, hè, weer. Ja. Ja, je kan... Het komt ook helemaal uit Engeland. Ja, sluit. Oude idee, hoor. Je moet links zoeken, hè. Links. Oh. Ja, echt waar. Nou, dat is ook wel iets, hoor. Hier, doe maar ertussen. Kan het nog? Hier, kijk, ik zit met mijn hele hand vol met alles. Ja? Het is weer een bajonet, denk ik. Echt? Het is weer een bajonet, denk ik. Nee, ik zweer het je. Huh? Ja! Oh. Wat zullen de mensen denken? Ik heb zo'n lucky gevoel. Ik denk, je moet hier prikken, moet je kijken. Moet je kijken! Moeten we doen? Ja, doe maar in mijn hand. Dus denk een SS-helm. Hij heeft een wit. Hij staat je wel. Pas mij gewoon. Moet je even wat de andere kant op kijken. Ze hadden vroeger wel dat haar ook. Ja, hè? Zo'n plukje zo, hè?
Nee, ze mochten geen haar in de nek, oren vrij. En boven mocht ze lang als je wil. Nee. Mag het zijn, ja. Hier, kijk, hij bestengt dan. Breng die spullen gewoon even aan de kant, Ander. Ja, ik heb mijn handen. Jij kan dan die spullen aan de kant brengen. Maar ik kan wel filmen even, hè. Hier, leg die er maar op. Kijk, dat is een snellader van een stengun magazijn. Ik had de snellader laten vallen. Hij was snel weg. Wat de mensen laten zien, misschien vinden ze het wel vet cool. Hey, wat is dat? Dat is van een brengun. Echt? Oh, van de... Nou, wat wil jij goed antwoorden? Dat is van de gasregelaar. Van... Ja, voor een YouTube kanaal doen we dit. We maken filmpjes erover. Nou, vinden we ook nog een gasregelaar even. En een goede staat. Ja. Ik heb al een gasregelaar van een brengun gevonden nu. Je bent helemaal... Je hebt een lucky strike. Echt? Nee toch? Ja? Ja, John zegt van alles is een loop. En nu kom ik uit het water. Ben je aan het filmen? Nee. Oké, ga filmen. Want ik denk dat jij weet wat dit is. Filmen? Ja. Hé, hey, je stengelader. Fucking vet. Dit is een andere. Je hebt twee varianten. Die ene die jij net had en deze. Wow, fucking dik. Kijk, er staat ook een bot arrow op. Hij weet het gewoon meteen binnen een minuut gevonden. Nou, jij wist ook de brandy gun sneller dan een seconde. Ja, oké, ik heb hem al een keer gevonden, toch? Oh, fucking dik. En? En een bayonetgun weer. Niks zo speciaal. Nou ja, ik heb hem nog niet. Die vind je iedere dag hier, ook. Ja, ik heb hem nog niet. Nee, joh, ik zit met de oude horen, joh. Hij is fucking dik. Wat een malse dag, hé. Alweer, hè? Echt? Het is een botermes. Een botermes? Een botermes. Oh, ouwe? Dit is ouwe, dit is van de oorlog. Is dat van de oorlog? Ja, heb houten handvat op gezeten. Ja, dat wel. Ik had ook dat RVS handvat. Dit is zeker van de oorlog, een botermes. Ja, dat is wel leuk, hè? Ze heeft handhoudvat op gezeten. Het is in ieder geval niet roestvrij straal. Zo, roestvrij straal. Nee, want je zit toch in de magneet? Ja, het zit een beetje magnetisch, hè? Het zit altijd in RVS, een heel klein beetje magnetisch. Ja, ik heb ooit wel stoute dromen gehad met Brian van Trek op de brandkozen. Nee joh. Ja, houd ervan. Of moet je dat gewoon even doen? Ze besprenkelen, hè? Warm hoor. Lekker? Nee joh, doe gek. Tell me, what did I think? Oh, wat is dat? Oei. Een kogel. En is een... Is dit wat? Nee, dat is een stukje pijpeind. Kut, hè? Waarom vinden jullie alleen maar stukjes pijpeind? Ja. En wat ben ik allemaal aan het doen? Ik ben elke keer al die spullen aan het heen en weer aan het pendelen door de sloot, jongens. Maar ik vind het niet erg, want we vinden alleen maar dikke dingen. Alleen die stenlater, die andere zijn we hier vergeten. Die is gevallen uit mijn handen. Maar goed, we hebben toch een heel mooie dag hier zo. Eindelijk, kijk dan. Kan dit molser dan dit? Ja, misschien met een weitje, maar... Fucking dik. Wat een dag. En ik heb nog helemaal niks van het natuurdocument vandaag. Oh, nou, kijk. Als ik over de duivel praat, wat zie ik daar zitten? Er zit daar een reuze libelle. Kijk maar hoe groot die is. Kijk dan, zie je? Vonden jullie het leuk dat Jordan mee was? Vergeet ook niet op Jordans kanaal te stemmen en naar zijn muziek te luisteren. Want zonder Jordan hadden wij helemaal geen muziekclip gehad. Wow. Wat is dat dan? Zo, ik schrik me helemaal. Wat was dat? Een snoek, pik. Er sprong een snoek uit het water. Hij sprong denk ik zo hoog. Oh. Rijn, kan je nog een keertje zo doen? Dan kunnen we met de PNG, filmen hoe die het roken. En zo? Ja, zo ging de snoek. Wauw, ik wacht er niet op. Wat is dat? Weet ik niet. Wat is dit voor ding? Een trofee? Doe ze wel iets in? Ja. Oliefilt, hè? Ja, ik weet niet wat het is. Een veerbol! Het zit weer vast hier dan. Een veerbol? Er zijn wel duur veerbollen. Wat is dit? Een veerbol? Nee. Afsluiten? Dat zou eens kunnen. Het haakje aan de bovenkant is vreemd, hoor. Ja, dat is afsluiten. Van wat? Van die hotchkiss, volgens mij. Nee, dan ligt hij hier al maar. Dit is van een hotchkiss afsluiten, want Bartje had er ook eentje gevonden. Ik weet het zeker. De jongens zijn lekker bezig. Twee man hier. Twee man daar. We hebben één stok tekort. Dus even af en toe afwisselen, hè. Hallo. Jordan die zegt, Brian, ik heb een dansje en die moet je meedoen als je filmt. Nou. Oh, nou, dat is hier.
volle met z'n bakjes erin. Hé, hey, hoe verfrissend is dat? Want je hebt echt een net nieuw kapsel en je duikt zo met je hoofd in. Nee, maakt niet uit. Het is geen chloor. Turret. Turret. Ik heb een uitdaging voor je, Jim. Wat dan? Je moet het doen. Wat vinden? Doe je het of niet? Crazy salmon, nee. Nee, geen crazy salmon. Dit is nog veel leuker. Leg even je stok los. Ik ga een liedje zingen, jij doet het na. Nee. Jawel. Chichiwa, die ken ik. Nee, nee, let op. Oké, ja? Hoofd. Ja. Hij voelde het. Jij hebt ook op hockey gezeten vroeger, hè? Ja. Ja, daarom, hè? Ik ging er ook altijd met een kort broekje en dan je hoofdje stikken. Kijk. We zijn helemaal vergeten voor te stellen. Van hashtag Team Katwijk hebben we hier Kees. Kees, kan jij vertellen wat je hebt gevonden hier? Nee, MP4 vond hij dat. Hij vond hier gewoon een fucking dikke MP4. We kunnen een plaatje laten zien, want hij heeft hem. Hij is weg. We laten een plaatje zien, want we hebben een fucking dikke vondst. Vetter dan de FJ al met Arjan? Bijna net zo vet. Ik vind hem nog vetter eigenlijk. Gooi een touwtje in die water. Met een magneetje. Je zit allemaal blubber op je gezicht, ouwe. Je bent verblubberd, heet dat. Hij zit helemaal vol, kijk dan. Helemaal verblubberd, ouwe. Oh, kijk dan, hij heeft een ogenpunt. Is die, hoe heet dat? Skeer? Hij heeft wel verschoten. Ja, de beste magneetvissen staan hem wel. Je mag eigenlijk niet roken op de film, Danny. Dat is slecht voor de kinderen. Nee! Altijd als ik het water uit ga houden. Wat heb je, Brian? Nou, maar dit is een echte zelf gevonden. Kijk dan. Is het Nederlandse? Dan moet je schoonmaken. Schoonmaken, Brian, nu. Maar laat hem zien, ouwe. Ja. Ja. Deze komt uit China. Wow. Wat staat er? 38. Ja, het is een Nederlandse. Weer zo'n knappe. Kijk dan. Kopen. Baas boven baas, hè. Leip. Oh, nonne. Kijk, een bout met een rechthoek en kopje, hè. Nee. Ik vind het de mooiste kogel. Wat wordt er nu je droomvondst? Niks meer, ik ben klaar. We stoppen met zoeken nu. Ik wil ooit nog een puk vinden, dan moet ik mijn hele leven door blijven zoeken. Die ga ik nooit vinden meer. Eindelijk heb Jordan iets gevonden. Dan kan je eens over wat het is. Ik ga niet water in elke keer. Wat is het? Ja. Wat is het? Wat is het? Wat is het voor haar? Ja, je mag dat zeggen hoor. Afspelen op eigen risico. Wat? Met een USB-stick. Wacht even. Nee. Oh, dus misschien wel een hotel of zo. Gast, maar wat is de kans dat een USB-stick het doet nog? Altijd, ik heb zo'n keertje gevonden die hele stuk. Oh, die is wel raar, man. Bel mij als je deze vindt. Lijkt me van een bootje of zo, toch? Er zit ook altijd zo'n ding aan. Hoe weet je dat USB is? Dat is een computer en shit. Ik kan een USB vergelijken met een MP40. Huh? Nee, die hoort tot 3 kleur te hebben. Hij heeft wel die zilveren kleur wat die SSD call champagne heeft. Ik denk nog echt dat het een SS is geweest. Het is wel een vroege. Ja, maar dat hij zo verkaasd is, hè? Het zit gewoon in duidelijk, dit decal, want dan zat het er 3 kleuren. Ja, nee, dit is sowieso een decal. 100%. Maar die, ja, ja, het is lastig te zeggen. Hij heeft een geheim kistje gevonden. Een mooi kistje. Ja? Wow. Oh, er kan zeker wat op, misschien optiek. Oh, je moet even schoonmaken. Oh, spannend. Oh, wat zit erin? Ja, dit denk ik optiek of zo. Ik zou voorzichtig doen, ja. Kijk, hier zie ik iets zitten met... Oh, ik kan die op. Wat is dit dan? Oh, dit is een computer, man. Ja, maar buiten oorlog, hoor. Dit kan geen beeldschermpjes zijn, hoor. Displaytje. Nou, ik denk gewoon met zijn oude metertje. Ja. Dit is zeker uit de oorlog, ouwe. Ja. Kijk, moet wel. Kijk. Wat kan het anders zijn? Een baksteen. Nee, geldkluis toch? Oh! Nee! Een munitiekist. Oh! Wow. En die mis je gewoon, hè? Kijk dan! Een verblubberkist. Wat voor kist is het? Engels. Nee, een Duitse. Lekker dan. Ik ben plop. Wat heb je? Een pijp? Nee. Wat? Ik weet het niet.
Ik kan maar er zijn. Mooi! Mooi! Nee, ik laat zien. Wacht. Ik moet een foto maken. Zo. Wat een ding, hè? Het is echt mega. Nou, echt kikker. Nou, ik heb John weer gewonnen, hoor. Jongen. Het is echt een mega kikker, man. Kijk die veren erin. Ja, joh. Ga bekoken. Ja. Ja, joh. En Brian die had net een munitiekistje eruit. Daar hoort hij in. Nee, is brandgans dit. Dit is een brandgans. Ik heb zit er daarin? Pik, ik heb helemaal een beeld. De eerste vinden we een dikke SS-helm. Die heeft Bartje gevonden. Toen vonden we een snellader van de Sten-gun. Nog een snellader van de Sten-gun. Een gasregelaar van een Bren-gun. Een 2 centimeter vlak met panzerpunt. 1 spijkerbajonet, Canadees of Engels. Een Nederlandse bajonet met krul. Dat is voor de pareerstang, daar kon je de geweer in elkaar zetten. Toen hadden we nog een spijkerbajonet. Het stroomvoltmeterkistje wat Thomas vond. Waarvan Brian zegt hij is niet zo oud, maar ik weet zeker dat hij uit de oorlog is. Nou, ik heb elektra gestudeerd, hoor. Brian is vrachtwagenchauffeur. Ja. Dit is een afsluiter. Dit is een afsluiter van een Hotchkiss 25 mm kanon. Dan hebben we hier de geheime ding USB-stick. Goh, kom met het slecht uit mijn mond. Dit is de USB-stick die we vonden aan een dingetje. Dan hebben we hier nog een stukje scheden van de spijkerbajonet. Dan is dit een hendel van een Mills handgranaat, Brits. Dan hebben we Brian eindelijk zijn eerste .50 kogel. Een dik 2 centimeter kanon. Of low magazijn, god. Een dik vlak magazijn. Kijk, en het leuke is, we hebben hier een kogel voor. En deze gingen hierin. En hier op de achterkant zie je nog heel mooi staan van wat het is. Nou, kortom. Oh ja, dit paneel die vond Thomas meteen al met toen begonnen. Vermoedelijk is dit van een V1 of een V2 een paneel. Maar het is heel mooi in de zandkleur nog. Ja, heel dik. Dus dit is vermoedelijk hier al neergestort. Vond je een mooie dag? Ik vond het een hele mooie dag. Nou, wij ook. Mooi. Vond jij het een mooie dag, John? Heerlijk mals. Vond... Oh, je hoorde het een mooie dag? Zelf, man. En ik vind het lijf wel hebben gevonden. Ook die dus B of zo. Ja, dat is best wel bijzonder. Die gaan we even uitpluizen volgende week. In de volgende video. Blij als ik ergens natuurlijk altijd met mijn poten sta, want ik heb altijd zoveel geluk. Brian hoeft ook altijd. Poten pakken, kakkers. Waar gaan we heen? Gaan we luxe uit eten? Moet je kijken wat voor stoeltjes ze hebben hier, oh. McDonald's stoeltjes, daar kan een babytje in zitten, in rolletjes. Nee. Nou, ga zitten. Jongen, je komt er niet bij een snackbar. Wat heb je besteld, vieze Rick? Het zit ook nog helemaal hier, hè? Ja, er zit echt wel saus op je wang. Je moet... Oh, John, kijk eens, we hebben eerst jouw bestelling, hebben we. Lekker hoor. Ja. Dit is voor John. Ik wil eerst een spelletje van doen, maar gaan we eens aan. Ik drinken voor je bestellen, we moeten wel spoelen kunnen. Nou, John. Dat is een mukbang, hoe heet dat erin? Geen smaak. Dankjewel. En wij hebben niks, we hebben geen geld meer. Brian is aan het genieten, zien de oog. Het enige moment wanneer je wat dut stil krijgt. Nou, jou. En Jay Magda, wat ben je aan het doen? Aan het knoeien met een hamburger, aan het stoeien. Hou op, joh. Ja, hij is stoer. En die chick zei? En die chick zei, nee, serieus. Ja, maar dat is een ziek verhaal, dat kan niet doen. Dit is echt ziek. Brian die wil nog steeds meerijden, maar ik krijg gewoon de kans niet. Dus ik denk dat ik hem gewoon nog een tikje geef. Ja. Ja joh, het kan nooit normaal.